Waar moeten beginnende schrijvers op letten? Waar moeten ze ook op letten? Ze moeten behalve talent, denk ik ook vooral veel zitvlees hebben. En van de moeilijkste dingen is om gewoon te blijven zitten. Je kunt niet zo met een laptop aan de keukentafel gaan zitten als heel je gezin om je heen aan het rondrennen is. Dus je moet rust en ruimte en tijd creëren. Dus vind een rustige plek. Dat kan thuis zijn, maar kan ook ergens anders zijn. Ik heb een auteur die gaat bijvoorbeeld maakt niet uit wat er gebeurt, elke maandagavond gaat hij naar de universiteitsbibliotheek in de plaats waar hij woont. En hij zei, dan ga ik gewoon van 7 tot 11 tot ze dicht gaan. Ga ik daar zitten en ga ik schrijven. Maakt niet uit of ik nou iets nuttigs schrijf of iets belangrijks of dat het goed is of niet. Ik doe het gewoon en ik ga gewoon zitten en dat doen. Thuis lukt het me niet en dat is heel erg van belang. Je moet stilte hebben, denk ik, of muziek waar je van houdt. Een fijne plek waar het rustig is, waar je niet afgeleid wordt door huisdieren of dagelijkse bezigheden. En je moet ook een beetje impopulaire maatregelen thuis nemen tegen gezinsleden of partner zeggen, ik ben dan weg, ik ben er aan het schrijven. Hoe lastig dat er soms ook een beetje is, want heel veel mensen vinden het toch een beetje gênant. En dat snap ik wel, maar anders schrijf je helemaal nooit. Vond je dit een handige tip? Kijk dan ook op ons YouTube-kanaal Sebus Bisseling of op onze website sebusbisseling.com en dan kan je ook het boek bestellen.